Goedemorgen. Vandaag heeft de auto mij naar Vroomshoop gebracht. En in Vroomshoop zijn we bezig met een renovatieproject van 135 woningen. En hier is Luxander het uitvoerder en hij gaat me vandaag van alles vertellen over deze wijk. Dus op naar de uitvoerderswoning. Ik zie hier allemaal verschillende planningen hangen, maar wat doen we hier zoal? Ja, we zijn hier in opdracht van Meijander, een woningbouwcoöperatie in Vroomshoop Friese Veen. Zijn we momenteel met de renovatie van 135 woningen bezig. Maar het mooiste is dat je dat even buiten laat zien, welke disciplines dat allemaal zijn. Nou, gaan we dat doen. Oké, we gaan jullie nu laten zien wat we allemaal doen. Bergingsdaken vervangen. Gevelvervanging. Na-isoleren van de zolders. Vloervervanging. Badkamer, toilet en keukenrenovaties. Kozijnvervanging. Spouwmuurinflatie. Zo, nu hebben jullie kunnen zien wat we hier allemaal in Vroomshoop doen. Zal ik jullie laten zien wat er werkzaam is? Hoi! Wat vind je nou het leukste aan het werken op een renovatie? De verschillende disciplines waar we meer van doen hebben. De omgang met de bewoners. En uiteindelijk dat we met z'n allen een stukje mogen bijdragen aan het woon-, werk- en leerplezier. Jij bent huurdersbegeleider bij Vos in dit project. Maar wat doe je dan eigenlijk? Ja, klopt. Ik ben eigenlijk het aanspreekpunt voor alle huurders in de wijk. Ja. En wij starten altijd met een inloopmiddag. En daarop kunnen alle huurders komen kijken wat we precies in de woning gaan doen. En vervolgens kijken wij of wij bij bepaalde bewoners bepaalde zaken moeten bespreken. Waar we rekening mee moeten houden tijdens de renovatie. Okay. En een week voor start ga ik eigenlijk altijd langs met een dagkalender. En daarin staat precies beschreven wat er in de woning gaat gebeuren. En op welke plekken we aan het werk zijn. We kunnen anders wel even hier gaan kijken bij deze bewoners. Oh, nou is goed. Ik ben benieuwd. Hallo. Hey, hallo. Goedemiddag. Hallo. Ja, hallo. Hoe is het gegaan? Prima, netjes. Ja. Ja hoor. Binnen de tijd zijn we heel blij mee. Het was een week hadden ze voor getrokken. Maar 2 dagen, nou, daar zijn we heel blij mee. En netjes afgewerkt. En hoe vindt u de communicatie die vooraf met u is geweest? Goed. Dat was heel goed. Ik vind de jongens ook fijn. En ook de voorlichting wat je allemaal van jullie kreeg. De plannings, wat er allemaal in zit. Ja, de kalender, hè, dat je gewoon weet wat je en, wat er komt. En de wijnastol met kerst was ook lekker. Ja, dat was ook. Maar ik vind de communicatie, moet ik eerlijk zeggen, van Prepos. En ook die andere jongens wat er omheen zit. Vind ik goed. Zo, dat was mijn dag vandaag in Vroomshoop. Ik vond het fijn om te horen dat de bewoners de werkzaamheden niet als onprettig hebben ervaren. En ik hoop dat we dat bij de rest van de woningen ook zo doen. Goed om te horen dat we toch wel degelijk meewerken aan het woonplezier van onze bewoners.